Waar is Sjoerd Jitje? Ilda Mare! En hoe oud bist toen nou? 3. Bist toen nou al 3 jaar? Ja. Jeetje, wat een grote meid al zees. 3, 2, 1. Wow, Ilda! Wat vind je ervan? Lekker. Nou jongens, hier zit nog wat zoenen. Wat vruchtjes erop. Tadaa! Sorry. Nu krijgen we een visite, hé. Ja. Ja. Oh. Moet beter horen, hè, die grote neefke. En dat is die handen daar onder de kersen. Ja. Oh, Dan mag je met z'n aaien. dit is toch mooi. Hey, Sverre. Hey, jongen. Luister even heel nou. Maar dat mooi. Oh, oh, oh.